Dat zijn mijn moeders. Ik ben gegroeid in mama's buik totdat er een ei uitkwam. Tenminste, dat denk ik. Nu heeft mijn andere mama een dikke buik. Kun je nou weer met je mond in die slagroomspuit? Morgen word ik 8. Misschien krijg ik een broertje. Yes, bonus! Ik krijg een broertje! Dat is een konijn! Ik wil een broertje! Dat gaat allemaal niet zo makkelijk als dat jij denkt. Mannen hebben iets wat vrouwen niet hebben. We noemen dat willies. Wat zijn willies nou weer? Dat zijn die dingetjes waarmee je een baby maakt. Staan die op internet? Vet cool, ouwe. Jack, ik heb post voor je. Ik ga willies halen! Wow. Wij komen voor de willies. Gadver. Was jij dat? Nee, jij. Graag. Sorry. Hou je van konijnen? Ik ook. Bent u een boef? Een hele gevaarlijke. Ik ben voor niets en niemand bang. Bang voor een klein ratje. You watch me. Hey Jack, die mag jij niet. Die is voor mijn broertje. Ja, maar je hebt geen broertje. Daar kijk het naar. Ik ben ik, jij bent jij. Zo verschillend, zo gelijk. Oh, dit zijn we. Bismillah. Het is echt, dit is waar. We zijn alles voor elkaar. Oh, dit zijn we. Wanneer hebt u Jack voor het laatst gezien? En samen dat wij. Wow, Jack. Van de willies. Echt niet. Echt wel. Echt niet. Echt wel. Echt niet. Echt wel. Je hoeft niet boos te worden. Jeez, hè.